Welcome, BOOGSCHUTTER. It is the month van Januari. Gelukkig nieuwjaar. En niet vergeten, thumbs up, thumbs up, thumbs up, deel, deel, deel. Okay. The new year have je met de situatie van nummer 99, nummer 77 en 22. 99 is een eind voor some sort of huwelijk, eind voor some sort of relatie met de kreefman. Een heleboel van jullie recognize dat de kreefman heeft de waarheid niet gesproken. 26 spiritual relatie, je beëindigt some sort of a problematic situatie met een jong ram. En conflicten, maar je fortune komt terug, oké? Okay? Dus fortune en geluk is in the house of karma. And the house of karma is dat een jong Leo probeer je fortune en je geluk van je af te pakken. En deze persoon is gepakt. Dus jullie boodschappen mensen recognize dat deze jong Leo heeft gelegen en bedrieger. En deze jong Leo gebruikt iemand anders data en informatie either in Nederlands te komen of ergens anders te gebruiken te komen. En was een stiermaker steenbok kind data en informatie zitten verbruiken. Oké? Okay? En jullie hebben deze Leo nou gepakt. Verdriet voor deze Leo, jullie boodschappen mensen hebben gevoelens voor heel lange tijd dat deze Leo sprak niet de waarheid. En hier in de derde week de waarheid is nou boven water gekomen. Acceptatie dat een Leo heb je gespeeld. Dat een Leo hebben gecreëerd een heleboel problematische situaties, verdriet voor jullie boodschappen. Omdat jullie boodschappen recognize dat een Leo heeft jou en een tweeling gemaskereerd en gebruikt om soms soort van data en informatie van een steenbok te krijgen. En mens nou gaat even achterkomen iets, oké? Mens in de overheid. Indecisiveness, je moet soms soort van beslissing maken over je kind. Of over je kind en zijn partner. Some sort of a beslissing moet best wel gemaakt. Je zit om na te denken, sommige van jullie moet ik gaan verhuizen, moet ik gaan op zoek naar een andere baan, wat moet ik gaan doen? Je bent indecisive. Dat betekent dat je weet niet wat voor richting moet je in. En dat gaat even opgelost worden in de maand van januari, oké? Je geluk komt terug omdat some sort of a oneerlijk spelletje dat een weegschaal heeft gedaan. Deze weegschaal wordt gepakt. Een weegschaal probeert some sort of a oneerlijke situatie te doen. En is zoiets als je denkt, ik niet. Hier speel ik geen spelletje. Ik neem mijn geluk terug. Oké? En dat gaat je best wel doen. Vertrouw in een young scorpion. Omdat deze young scorpion is een situatie waar je recognize, oh my god, deze young scorpion had niet geweten wat deze mensen zit achter zijn rug om te doen. Dus een young scorpion man was verbruikt door de informatie en data. En ik zie dat jullie boodschappen mensen gaat nou achterkomen hoe verschrikkelijk een weegschaal is en hoe een weegschaal gebruikt een young scorpion man data en informatie aan iemand anders te geven om in Nederlands te komen. Dus een boodschappenperson nou is nou tot de bodem van een situatie gaan even spitsen de bodem van wat precies is gebeurd. En boodschappen, je hebt echt politie in de huis van vrienden en kennis en de IND zit jullie boodschappen te vragen te stellen over een stiermaker of steenbok vrouw. En voor sommige van jullie is je ex-vrouw of sommige van jullie je bent connected met deze vrouw, een familielid of zo. Maar mensen recognize nou dat jij bent familielid van deze persoon. En ik zie is een situatie waar soms soort van onderzoek, waar de IND of some soort van international onderzoek bel jullie op om uit te zoeken een situatie
omdat ze recognize dat een Scorpion is de juiste persoon. So, in je huis, boodschatten, nummer 77 is daar. En in je huis, jullie boodschatten is op zoek om de kern van de waarheid uit te gaan zoeken. En wat is nou gebeurd, is dat jullie boodschatten, want dit is een groot internationaal onderzoek. En ik zie beschermenis hier voor een stiermark of steenbok, oké. Deze stiermark of steenbok kun je moeder zijn, of kun je ex-vrouw zijn. En wat is gebeurd, is dat deze vrouw, data en informatie, was verbruikt door een jong Leo, oké, om in Nederlands te komen. En het is een situatie waar deze steenbok vrouw, haar huis was ingebroken. Oké, en mensen zitten onder de tapijt te vegen. Zoals als niks is gebeurd. Oké, en dat is hoe haar data en haar kinddata was verplaatst. En dat deze Leo kon best wel in Nederlands komen onder haar kind informatie vanuit de Verenigde Staten. Dus weet je, is een situatie waar mensen liggen aan bedriegen. En hou achter data en informatie. Omdat de vrouw huis was ingebroken. En de vrouw zit maanden foto te maken. En ze hebben het doorgegeven. Oké, en ze weet waarom ze hebben het doorgegeven vanwege haar ouders is overlijden. Ze bracht alle haar dingen van de Verenigde Staten hier. En de vrouwhuis was ingebroken. De vrouw zit om te vragen, kunnen jullie dit onderzoeken? En die zegt, ja, wel, het was de wind dat bladerde door de raam. En die vrouw denkt, godver. Dit kan niet waar zijn. Ik heb zoveel evidence doorgegeven. USB-stick in mijn computer. Mensen plassen op mijn toiletten en laten het daar. Gewoon alleen, daar is geen man in de huis. Ik kom thuis en zie de toilet rim op. Hoeveel meer bewijs moet ik geven dat iemand was in mijn huis? En dat was 2012. En nou alles komt nou boven water. Omdat mensen recognize dat haar kind en haar ouders informatie was verbruikt. En het was door de inbraak van haar huis. Dus nu een groot onderzoek is nou plaats aan de gang. En die recognize wat de Leo heeft gedaan. En degene dat was achter daar, want ze weten wie hebben in haar huis en aan haar computer gezeten, omdat de persoon later de USB stick met zijn initial daar. En ze geeft het aan de authority en zegt, deze zijn de mensen. Dit is wat 13 pagina van wat is gebeurd. Niks was gedaan. En hier is hoe deze mensen kunnen lang opgepakt. En nou eindelijk de puzzel valt in elkaar. En mensen in authority kunnen nou set de puzzel in elkaar en recognize dat die steenbokvrouw huis was ingebroken. Oké, en daarom beschermenis hier voor de steenbok, omdat haar de vrouwhuis was ingebroken. Daar is haar ouders informatie en data van haar kind was daar. En zodra, dat is hoe mensen kunnen met data. Oké. Dus het is een heftige situatie voor jullie boodschatten, omdat jullie boodschatten gaat even recognize dat er weeskal afgelegen aan bedrieger. Mensen gaat even recognize dat die vrouw haar gezondheid klakte vanwege de stress, omdat de vrouw zegt, iemand was in mijn huis, niemand wilde luisteren, en nou mensen recognize de vrouw had wel gelijk. Dus een problematische situatie. Weeskal dat is getrouwd met een tweeling. Je man of je vrouw kunnen ziek worden, oké, of die komt achter dat soms soort van ziek. Boodschatten, een vrouw dat is getrouwd met een kreef, je behind deze huwelijken.
En je verlaat deze kreef omdat je recognize dat deze kreef have iets taken your family en have taken jouw gelegen en bedreigd. Dus hier een onderzoek is nou geplaatst van een kreef omdat mensen recognize dat kreven hebben de waarheid niet gesproken. En mensen, jullie boodschappen mensen, stap achter van deze vrouw. Omdat je recognize dat deze kreef, en is een kreefman. Sommige van jullie, als je bent getrouwd met een ram of een kreef, je beëindigt de huwelijk tussen jullie twee, oké? Nou, liefde partnerschap. Sommige van jullie recognize dat een waterman meisje. Sommige van jullie is in some sort of a relatie met een waterman meisje. En je recognize iets over deze persoon. Oké, voor sommige van jullie, deze persoon is de liefde van je leven. Voor sommige van jullie, deze persoon, deze ram person is je grootste vijand. Oké, dus is een situatie dat mannen en waterman meisje is je grootste liefde. Voor vrouwen, een ram meisje is je grootste vijand. Dus wees voorzichtig. Voorzichtig hiermee met deze persoon, oké? Omdat deze persoon is niet goed bezig. Zeg maar zo, oké? Nou, dit is wat ik praat over de onderzoek. Dit is zoiets als politie. Have nou Elia gepakt. Oké, politie hebben nou een Leo gepakt. En die hebben een Leo gepakt omdat die recognize dat een Leo have documentatie van een Scorpion. Oké, het is een situatie waar there is an international investigation. En now die recognize een onderzoek, een international onderzoek. En recognize dat een Leo heeft data en gegevens van een Scorpion. En de Leo is niet een Scorpion. De data en informatie dat een Leo heeft is voor een Scorpion dat woont in een onderland. Oké? En de informatie is nou boven water gekomen en mensen nou recognize dat. Jullie boodschappen is hierin gepakt om de data en informatie jullie boodschappen kunnen verzamelen. Of it is from iets, of jij hebt het ingeleverd en jullie boodschappen is nou in problemen gekomen, oké? In je huis boodschappen, het is over liegen en bedrieger, oké? En now mensen recognize dat this is the energy van spiritualiteit en is over de waarheid te spreken, oké? Dus boodschappen, er is een situatie dat is aan de hand en jullie boodschappen moeten de waarheid spreken, want jullie boodschappen recognize dat een kreef heeft gelegen en een kreef en een ramman had niet de juiste informatie aan jou gegeven en heeft gelegen en bedrieger. Dus een grote problematieke situatie is nou aan de hand boodschappen. Vanwege dat een kreef heeft gelegen en een kreef en een ram had het jou niet de juiste waarheid en geef je data en informatie van een Scorpion. Zodra een Leo kunnen in Nederland terechtkomen en mensen nou recognize dat deze data en informatie is niet voor een Leo, maar is voor een Scorpion. Oké? Tweede week. Dit zit goed. De tweede week is goed. De tweede week is een positive energy. De tweede week is waarin de tweede huis ligt daar geld. Oké, dus geld is geen problematische situatie. Een vrouw, jullie vrouw, dat hebben heel veel geld vermissen of verlaten. Deze geld komt best wel terug. Oké. Dus problematische situatie waar sommige van jullie vrouw geld was moeten aan jou overbetalen en zo en iemand anders hebben genomen. Het komt terug. Dus hier zie je dat je boodschappen, je zit te bidden en hopen dat een problematische situatie wordt opgelost. En die gaat even achterkomen dat een maag is degene dat heeft de data en informatie van een Scorpion aan een Leo gegeven om in Nederland te komen. Nou, het is een situatie dat deze Scorpion woont in de Verenigde Staten en is niet van op de hoogte. En deze Scorpion voelt zoiets als iets niet klopte, omdat hij komt ze Stenbokmodder op bezoeken in Nederland. En toen ging hij terug in 2012, hebben ze
opschepen gestopt. En de persoon dat heeft hem gestopt of zijn informatie. Want dat is de enige reden hoe je kan data en informatie afgevangen en dan in de vrouwhuis ingebroken dagen later. Omdat whoever heeft deze kind gestopt, deze scorpion gestopt, weet precies waar die moeder woont. Oké? Dus het is een ingewikkelde criminal organisatie dat is op zoek naar European en American en Canadian data en informatie en heeft deze kind gestopt. Omdat de kind zegt, ja maar ik mag niet terug naar Nederland voor een jaar. En die person, de moeder zegt, waarom? Ik ben je moeder? Dat is niet zo. Ja, dat hebben ze aan mij verteld. Ja, omdat in dat jaar, die gaat zijn data en informatie. En dan ging ze in de moederhuis ingebroken om data en informatie van de kind te krijgen. Nou, dit is vreselijk, dames en heren. Dit is een vreselijke ding, omdat nou de kind is vermist. Oké? En dit gebeurt 2012. En hij zegt tegen zijn moeder, want de moeder was in de Verenigde Staten. De moeder ging iedere jaar naar hem naartoe, naar de Verenigde Staten. Hij komt in de zomer, hij komt soms bij de moeder blijven. Oké? Er is een situatie waar de kind is nooit in Nederlands gewonnen. En nou de kind is vermist. Omdat er is een criminal network van mensen dat hebben access to mensen, data en informatie en op zoek naar European, American en Canadian mensen die hebben nationaliteit, dubbele nationaliteit of kind. En dat is hoe ze hebben de data. Dus deze jong Leo is zo bijgekomen aan de data. Dus die zegt tegen die Scorpion in 2012, oh je mag niet naar Nederland voor nog een jaar. Waarom? De kind was niet laat. Het is 90 dagen voor American en Nederlandse kan in de land zonder visum. Dus jullie moeten echt informatie weten voordat je gaat mensen dingen vertellen. Dat is niet zo. En in de tussentijd van de jaar, dat is wanneer die hebben de kinddata en informatie opgezocht en geven kan naar Leo in Nederlands te komen. Nou, dit is vreselijk, omdat de vrouw-kindnaam is nou beschermd en beschadigd door deze criminal organisatie. En ze hebben best wel doorgegeven dat ja, mijn zoon was hier, mijn zoon is weg en nou mijn huis is ingebroken. Omdat wie hebben, want ze staan en ze zeggen, waarom hebben jullie mijn kind gestopt? Maar een ram en een kreefman was hier achter. Het is een verschrikkelijke ding dat is gebeurd. En nou die blokkeert die kind van zijn moeder, zodra de kind kan geen connectie met de moeder. Omdat de Leo zit in Nederland met de gebruiken van de kind, die kind gegeven. Dames en heren, als je weet wat gebeurt in Nederland, het is niet goed. Die vrouw is nou ziek door de stress om haar kind te vinden. Oké? Dat is corona. Ze weet niet waar haar kind is. Dus dames en heren, je wil het niet weten. En daar is, weet je, mensen denken dat, en weet je, iedereen heeft een classify als, ja, oh, die is niet goed. Je kan niet vertellen wanneer iemand is niet goed. Die vrouw, kind is vermist. Stress maken, problematieke gezondheid, klachten. Oké? En een heleboel mensen weten niet hoe fraud is gecreëerd en is door mensen die hebben access naar mensen data en informatie. Omdat die hebben tegen de kind gelegen en bedriegen in 2012 dat hij mag niet. Nee, 90 dagen. Eén ding, dames en heren, je moet weten de regels. En hoe het zit. Amerika 90 dagen in Nederland, Nederlands 90 dagen in Amerika. Je moet weten de regels tussen landen. Oké, dit is niet goed. Oké, de vrouw is ziek geworden. Corona, de vrouw af. 3 jaar en niks van haar zoon. Die hebben echt, whoever helpt deze person, which is a ram and a craveman, that helpt deze jonge man to blockeren the connection tussen de scorpion en die moeder. En de moeder is ziek in Nederland en weet niet waar haar kind is. Dit is verschrikkelijk. En haar kind is nooit in Nederland geboren, gewoon. Neither is geregistreerd.
Oké? En deze kindnaam is beschadigd door deze criminal organisatie. En die vrouw zit daarover te praten, te vertellen dat ja, daar is een criminal organisatie dat is op zoek. En weet je, dames en heren, het is wat het is. Maar deze vrouw, ik vind het verschrikkelijk voor de vrouw. En het is een Stenbock-vrouw, het is in de tenthouse. Die Stenbock-vrouw probeert alles en wat om te helpen om de situatie op te zoeken en te resolven. En die mensen, de 13 pagina's wat ze hebben doorgegeven, bepaalde mensen hebben het weggestoven, want ze weten wat ze hebben gedaan. Oké? Het is niet eerlijk, dames en heren. Heel veel mensen komen in de stress en worden ziek vanwege deze dingen. En we snappen het wel dat niet iedereen kan aan de dingen komen. Maar als iemand huis is ingebroken en de persoon zegt, hey, het is een reden omdat de vrouw weet dat ze al belangrijke documentatie. Ze hebben geen, bewaarde dozen om het te bewaren. De vrouw heeft het gewoon liggen in haar huis, omdat haar ouders in Amerika is overlijden. Ze hebben alles hier gebracht om te beschermen. En ze weet dat haar huis is ingebroken. En ze ziet de USB-stick van AH. Oké? A as in Apple, H as in Harry. En ze geeft het door aan de juiste authority. En die hebben alles onder de tafel geveegd. En nou deze grote problemen. En dit is iets dat kunnen niet, weet je, zo ver gekomen. Dus, als je ouders is stier, of je bent getrouwd met een stier of een waterman, deze persoon is ziek. En ik zie dat jullie moet even in de tweede week of de derde week even steun geven aan je familie. Oké? Dus je vader of je moeder, die komt achter dat je vader of je moeder is niet goed. Oké? Dus een weegschaal. Een weegschaal is hier een grote rol ingespeeld in een situatie. Een weegschaal helpen maken. En dit is een situatie, boogschutter, dat is in een relatie met een maag. Een maag zit een scorpion te zien. Het is beter dat je eind deze relatie, oké? Die zit je te spelen. Dus als je woont en in een samenleving contract met een maag, die zit een scorpion, die zie je scorpion momenteel ook, oké? Ja, so. Oké, dus je intuition was good over een leeuwman. Deze man heeft gelegen aan bedrieger. Jullie boodschappen mensen nou recognize dat die man had niet de waarheid gesproken en de man had gelegen aan bedrieger. Jullie boodschappen recognize dat deze jonge man zit logens te vertellen en hebben jou gebracht in heleboel data en informatie te krijgen. En dat is hoe komt deze jonge man in Nederlands door de verbruiker van iemand anders data en informatie, oké? En het gebeurt heel vaak, dames en heren, echt. En ik vind dat Nederlandse moeten eigen Nederlandse mensen gebruiken in ambassades around the world, oké? Heel veel mensen willen naar ander land gaan even zien hoe het is. Want als jij gaat, de mensen van de land, je ziet wat gebeurt in Afghanistan, dat de Afghanistan verwacht dat Nederlands gaat ze helpen, oké? Ik snap het wel als je gebruikt ze voor beveiliging mensen, maar wat men snapt niet, en met de diplomatic corps en dat soort of thing. En heel veel mensen zeggen, oh, ja, ik weet daar heel veel over diplomatic corps en dat soort of dingen. En een land mag kiezen, beveiliging en dat soort of dingen, oké. Je kiest de mensen van de land, maar je mag kiezen je eigen mensen naar een land te brengen, oké. Ik heb gewerkt met de mensen, ik weet hoe dat ligt in elkaar. Ieder land is anders, oké. En het probleem is dat als je gaat, zeg maar, de ambassade is in een land, gebruik
die beveiliging mensen van dat land. Maar met data en informatie en dat soort dingen moet je gebruiken je eigen Nederlandse. En daarom is daar diplomatic corps. Dat betekent dat ieder land heeft zijn diplomatic plane. En ze kan vervoer zijn eigen mensen overal the world. Je hebt 5 jaar. 5 jaar. Je kan 5 jaar. En dat is het. Heleboel diplomaten zitten 10, 15 jaar. En dat is wanneer fraud en corruptie is creëerd. 5 jaar. 5 jaar, alle de mensen dat je hebt ontmoet, je kan niet verkocht en onder de tafel deals doen, oké? Omdat dit is het probleem en Nederlands is een moeilijke taal. Maar als je gaat in een land zoals Canada en Amerika, ga je echt Amerikanen en Canadiën gaan gebruiken. En door goedkope kracht, als je wil goedkope kracht, dan gebruiken eigen Nederlands om te 5 jaar in een land te gaan wonen, omdat als diplomatic persoon, je krijgt 5 jaar, maar ook je bent onder de staat van een diplomat. Dus weet je wat het is? Nederlands gaat voor goedkope krachten, maar dat is wat doet pijn aan ons, omdat we krijgen foute mensen in Nederlands. Omdat die mensen dat werken in de ambassade, die gaat onder de tafel betalen. En daarom hebben we Mexican Mafia hier. Oké? Omdat ze worden betaald onder de tafel om visa naar Nederlands te komen. En ik ben niet Peter de Vries. En trust me, dames en heren, ben hier niet bang voor. Oké? Maar het is dingen dat Nederlands moeten even gaan kijken. Er is heel veel Nederlandse dat wil in een ander land voor 5 jaar gaan zitten, weet je. Omdat, ja, je kan heen en weer even voor vakantie. Maar gebruik eigen Nederlandse in clerical, zakelijke, met de boekhouding en dat soort van ding. En om aanvragen gebruiken Nederlandse. Daar is veel Nederlandse, dat spreekt Engels en Nederlands. Oké, is beter dat je betaalt je eigen Nederlandse, dat je gaat mensen van dat land in je ambassade kan zetten. En die gaat onder handel dingen en visa even weggeven. Dat is de kost op de economy van een land. Oké? Ja, ik moet... Misschien moet ik een politician worden. Oké. Alright, dus... eind is hier voor een craveman en een ram. Een crave en een ram is achter een grote diefstal van mensen smokkelen. Een crave en een ram. Een eind komt voor deze mensen, omdat mensen is nou van op de hoogte dat een crave en een ram was achter de falsificatie, duplicatie van documentatie van onder mensen aan mensen in Nederlands om te komen. Oké, en weet je wat het is, dames en heren, is hetzelfde dingen. Een paar jaar geleden, ik weet het niet, een paar jaar geleden, ik denk dat 2010, een Nederlandse wil dat hetzelfde man, dat weet dat mijn zoon was hier. We gaan werken met Mexicanen en ik zeg tegen hem, ja sorry, ik ben van die kant en ik heb niks tegen de mensen. Maar je weet niet wie is onder de drugs. Wie weet je deze mensen? En die mensen, die man was in financial problemen. En ik denk, ja sorry, ik doe niks met deze mensen. Kom, we gaan uit. Ik zeg nee. Ik zeg sorry. Omdat het is niet discriminatie. Het is dat je weet niet hoe deze mensen komen terecht in Nederland. Snap je? Je weet niet. En dan hoor ik achter jaren dat Mexicanen is hier drugs aan het kweken. Dat is het, dames en heren. Ik ga mijzelf beschermen van mensen dat ik niet van kende. En ik ben van die kant op. En ik weet wat is die kant op. Hoe dat zit in elkaar. Oké. Dus dames en heren. Ja, mensen gaan zeggen. Ja, je denkt dat je bent beter. Nee. Nee, ik ben niet beter. Maar wat ik doe. Is dat ik let op aan de mensen in mijn vriendenkring. Oké? En dat is zeer belangrijk. Omdat jouw reputatie kan kapot worden door de kennis dat je hangt met. Oké? Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, ik zie nieuwe offer komen op en ik zie deze tijdelijke contract wat je krijgt wordt
onbepaalde tijd. Oké, en dit is zeer goed. Dus dames en heren, je weet nooit de mens en wat is gebeurd. Je fortune komt terug. Er is heleboel have geduld. Je fortune komt wel terug. Er is heleboel conflicts, omdat mensen zitten lekker aan bedrukken. En dit is waarom ik zeg, dames en heren, gebruik je eigen naam om geen bedrijf op te zetten. Wanneer je gebruikt je eigen naam en je gaat je bedrijf opzetten. Mensen weten waar je woont. Mensen weten alles over jou. En als je leest mijn blad in 2015 heb ik een blad geschreven over de BTW en met ons BSN-nummer en dat soort dingen. Ga even op icon4u.nl. Heb ik een blog daarover geschreven. En toen later pas is de Belastingdienst heb dat aangepast. Omdat er data en informatie is verbruikt. Oké. Jij weet het niet totdat je gaat ergens en mensen gaan je overhalen. En recognize dat jij bent de juiste persoon. Oké. Daar is een groep van criminal network dat komt in Nederland. Omdat ik denk dat het is goed. En het is makkelijk in Nederlands. En ik vind dat wij moeten laten zien. Nee, het is niet makkelijk. Dus een kreef en een leerman en ramman wordt gepakt voor de smuggle van mensen in Nederland. Door de falsificering en copy van mensen, data en informatie. En daar ligt nummer 70 Southwest, Southeast. Southwest, Southeast. IND mensen dat is op zoek, onderzoeker, douanes, Schiphol in januari. Southeast, Southwest. Schiphol. Daar is iets tussen Hoek van Holland, de trein, de weg naar Engeland, which is Meerstel, with the train Hoek van Holland. Een heleboel dat komt door Schiphol. En Rotterdam Haven is de grootste, waar januari is echt extra opletten bij deze point. Southeast, Southwest is met Southeast, Southwest. Oké. Ja. Dus het is heel veel werk, dames en heren. Heel veel werk. Wat gebeurt. Dus let me hier op, dames en heren. Ik moet gaan. En ik spreek jullie namaste.